Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk gaan als begroeting en groet van de gemeente naar Rimi Hiemstra, Julianastraat. Zij heeft bij een val haar bovenarm gebroken. Onze organist is vandaag Menzo Roon, lector Annemarie Meijer. De voorganger is mevrouw Annemiek Hema uit Franeker. De collecten zijn bij de uitgang. De diaconiecollecte is bestemd voor noodhulp in Nepal. Meer werkgelegenheid voor jongeren. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ons intochtlied is lied 84, vers 1, 3 en 6. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen wij u een gezegende dienst.
Laten wij nu stil worden in onszelf en Gods nabijheid zoeken. En ook vanmorgen spreken wij uit dat onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft, die altijd en eeuwig trouw is en niet loslaat die Hij in het leven geroepen heeft. Genade en vrede voor ons allen, van de Vader die ons draagt, van de Zoon die naar ons toegekomen is en van de Heilige Geest die ons kracht geeft. U mag gaan zitten. Voor wie mij nog niet kennen, mijn naam is Annemiek Heerma. 2 jaar geleden heb ik in deze gemeente stage gelopen bij dominee Hipma. En het is fijn om hier terug te zijn en bekende gezichten te zien. Ik kan me nog herinneren dat mijn eerste activiteit hier een kapelkuier was. Vandaar ook dat ik een bergschoen heb meegenomen. En dit heeft ook alles te maken met de hoofdpersoon van vandaag, de profeet Elia. Hij heeft enorme afstanden afgelegd. En uit zijn verhaal zou blijken dat er altijd een weg te gaan is. En hoe hij dat deed, dat zullen we vanochtend samen ontdekken. Maar zullen we eerst God bidden om ontferming. Heer, onze God, schepper van hemel en aarde, kwetsbaar aan alle kanten, zo laat u ons leven. Omringd door gevaar, vatbaar voor ziekte, gevoelig voor eenzaamheid en sterfelijk tot in al onze vezels. Zo liet u ons los in dit bestaan en moeten we van alles ondergaan. Heer, u bent verborgen geraakt achter onbeantwoorde gebeden en hoop die vergeefs was. Treed in ons leven tevoorschijn als een zachte koelte, als een weg die te lopen valt. Heer, ontferm u. Wij hebben u zo nodig. Bedenk dat we maar mensen zijn, kwetsbaar aan alle kanten. Amen. Omdat wij geloven dat God onze gebeden hoort, willen we Hem de lof toezingen. We zingen lied 315, vers 1 en 2.
Laten we, voordat we in de Bijbel gaan lezen, samen bidden om de aanwezigheid van de Heilige Geest. Kom, Heilige Geest, waai over ons. Vul dit huis met uw glorie. Vul dit huis met uw aanwezigheid. U kent ons. U weet wat we nodig hebben. Waar we naar verlangen. Doe ons de kracht van uw woord ervaren. Door uw geest, uw adem. Dit uur en alle dagen van ons leven. Amen. Annemarie Meijer leest ons voor uit Koningen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit 1 Koningen 19, de versen 9 tot 18. Daar ging hij, Elia, een grot binnen om er de nacht door te brengen. Toen richtte de Heer zich tot hem met de woorden: Elia, wat doe je hier? Elia antwoordde: Ik heb met volle overgave ingezet voor de Heer, de God van de hemelse machten. Maar de Israëlieten hebben uw verbond met hen naast zich neergelegd, uw altaren verwoest en uw profeten gedood. Ik ben als enige overgebleven en nu hebben ze het ook op mijn leven voorzien. Kom naar buiten, zei de Heer, en treed hier op de berg voor mij aan. En daar kwam de Heer voorbij. Er ging een grote, krachtige windvlaag voor de Heer uit, die de bergen spleet en de rotsen aan stukken sloeg. Maar de Heer bevond zich niet in die windvlaag. Na de windvlaag kwam er een aardbeving, maar de Heer bevond zich niet in die aardbeving. Na de aardbeving was er vuur, maar de Heer bevond zich niet in dat vuur. Na het vuur klonk het gefluister van een zachte bries. Toen Elia dat hoorde, sloeg hij zijn mantel voor zijn gezicht. Hij kwam naar buiten en ging in de opening van de grot staan. En daar klonk een stem die tot hem sprak: Elia, wat doe je hier? Elia antwoordde: Ik heb me met volle overgave ingezet voor de Heer, de God van de hemelse machten. Maar de Israëlieten hebben uw verbond met hen naast zich neergelegd, uw altaren verwoest en uw profeten vermoord. Ik ben als enige overgebleven en nu hebben ze het ook op mijn leven voorzien. De Heer zei tegen Elia: Keer terug en ga naar de woestijn van Damaskus. Daar aangekomen moet je Hazael tot koning van Aram salven. Jehu, de zoon van Nimsi, moet je salven tot koning van Israël. En Elisa, de zoon van Safat, uit Abel Mechola, moet je tot je eigen opvolger salven. Wie ontkomt aan het zwaard van Hazael, zal gedood worden door Jehu. En wie ontkomt aan het zwaard van Jehu, zal gedood worden door Elisa. Ik zal in Israël niet meer dan 7000 mensen in leven laten. Alleen degenen die niet voor Baal hebben geknield en hem niet hebben gekust. We zongen nou lied 283, de versen 1 tot met 4, in de veelheid van geluiden.
De tweede lezing is uit Marcus 9, de versen 2 tot en met 10. Een stem uit de hemel. 6 dagen later nam Jezus Petrus, Jacobus en Johannes met zich mee een hoge berg op, waar ze helemaal alleen waren. Voor hun ogen veranderde hij van gedaante. Zijn kleren gingen helder wit glanzen, zo wit als geen enkele wolwasser op aarde het voor elkaar zou kunnen krijgen. Toen verscheen Elia aan hen, samen met Mozes, en ze spraken met Jezus. Petrus nam het woord en zei tegen Jezus: Rabbi, het is goed dat wij hier zijn. Laten we 3 tenten opslaan. 1 voor u, 1 voor Mozes en 1 voor Elia. Hij wist niet goed wat hij moest zeggen, want ze waren door schrik overweldigd. Toen viel de schaduw van een wolk over hen en uit de wolk klonk een stem. Dit is mijn geliefde zoon, luister naar hem. Ze keken om zich heen en zagen opeens niemand meer, behalve Jezus, die nog bij hen stond. Toen ze de berg afdaalden, zei hij tegen hen dat ze aan niemand mochten vertellen wat ze hadden gezien voordat de mensenzoon uit de dood zou zijn opgestaan. Zij namen zijn woorden ter harte, maar vroegen zich onder elkaar wel af wat hij bedoelde met deze opstanding uit de dood. We zongen nou lied 213, de vers 1, 2 en 3, morgenglans der eeuwigheid. Geliefde mensen, broers en zussen in Christus. Pas geleden heb ik het boek Het Zoutpad gelezen. Een populaire bestseller.
De hoofdpersonen zijn Raynor Winn en haar man Moss, die door een speculatieschandaal hun huis en hun inkomen verliezen. Heel hun leven hadden ze hard gewerkt en hun best gedaan. En nu zaten ze volledig aan de grond en vroegen ze zich af waar het allemaal goed voor was geweest. Hoe moesten ze verder? Het leek een doodlopende weg. Maar toen was er diep van binnen een innerlijke stem die hen als het ware riep om het South West Coast pad te gaan lopen. Een tocht van zo'n 1000 kilometer. Met z'n tweeën en een tentje. Hoge bergen beklommen ze met prachtige uitzichten. Maar ze leden ook kou en honger. En toch, ondanks die barre tocht, was er een weg, een toekomst mogelijk. Ik denk dat elk mens, vooral in deze coronatijd, zich wel eens afvraagt: waar is het goed voor geweest? Wat heeft het voor zin? Of ben ik waar ik zou moeten zijn? Ik kan me zo voorstellen dat de profeet Elia zich dat ook afvroeg. En daarom concentreren we ons vanochtend op hem. Hoe vindt hij zijn weg? Elia, de grote overwinnaar van de Karmel. In hoofdstuk 18 krijgen we daar een beeld van. Elia vol vertrouwen en kracht. Maar dan, het ombrengen van de priesters zorgde voor een reactie bij koningin Izebel. En van haar mocht hij hetzelfde lot ondergaan. En die boodschap wordt Elia te veel. Hij krimpt ineen bij haar woorden. Er is iets bij hem gebroken. Hij heeft zich toch met volle overgave ingezet. Raakt hij zijn geloof kwijt? Hoe kan dat nou? Baal is toch verslagen? De priesters uitgeroeid? Elia ging er vandoor. Hij vluchtte vanuit het noorden van Israël naar Beersheba in het zuiden. Dat was zo'n kleine 200 kilometer. Een lange weg. En voor Elia liep die weg dood in de woestijn. En daar had hij maar één wens: sterven. Er kwam een uitweg in de gestalte van een engel die hem bemoedigde om op te staan. En gesterkt door voedsel en aandacht liep hij verder naar de berg Horeb. En die berg
ligt op het zuidelijke deel van het schiereiland Sinaï van Egypte. En als je naar de kaart kijkt, is dat een behoorlijke afstand van bijna 400 kilometer. Elia heeft dus flinke tochten afgelegd. De Horeb wordt ook wel Sinaï genoemd. En die naam herkennen we wel uit de verhalen van Mozes. Het lijkt wel een herhaling. Hier mocht Mozes de heerlijkheid van God ontvangen. En op diezelfde berg toont God ook zijn aanwezigheid aan Elia. Deze berg zegt iets over de betrouwbaarheid van God. En op die berg Horeb trekt Elia zich terug in een grot, om daar de donkere nacht door te brengen. Dodelijk eenzaam. Wat een contrast met hoofdstuk 18. Depressie. Het werkt vaak sluipenderwijs. Je kan het zelf niet altijd begrijpen. De zin sijpelt weg uit je bestaan. Je raakt geïsoleerd, opgesloten in jezelf. Waar is God nu? God had toch zijn macht getoond? Elia had eten gekregen van de raven. De weduwe van Sarfat had voor hem gezorgd. En nu? Zijn vanzelfsprekende houvast was verdwenen. En bij een depressie kun je het geloof niet goed meer ervaren. Ja, je kan mooie theorieën over het geloof hebben, maar waar is het op gebouwd? Wij allen, zoals we hier zitten, hebben wel de ervaring dat Gods aanwezigheid niet zomaar voorhanden is. God reageert niet altijd volgens onze voorstellingen. Elia zit in een grot. En het is een bekend verschijnsel dat mensen in depressieve toestand zich terugtrekken. Geen behoefte aan anderen. En zwijgen kan helpen om je emoties tot bedaren te brengen. En nu zou hij nog wat verwachten in de grot? De weg lijkt dood te lopen. Maar dan, uit het niets, komt er een vraag. Elia, wat doe jij hier? Eerlijk gezegd verbaast die vraag mij wel een beetje. God begrijpt toch wel dat hij er genoeg van heeft? En Elia wint er dan ook geen doekjes om. En durft openlijk tegen God te zeggen wat hem dwars zit. Heer, ik heb hem met volle overgave ingezet. Wat eenzaam kun je je dan voelen als dat niet gezien wordt.
Misschien is het u opgevallen dat God hem niet troost. Hij gaat niet woordelijk in op zijn verhaal. God doet wat anders. Hij roept hem naar buiten. En pas na het horen van de zachte bries waagt hij de stap. Een fluistering, een loed van lichte koelte. En koelte had hij nodig in die verhitte strijd die in hem woedde. Wat duidelijk is dat God zich niet bevindt in geweld van windvlagen, aardbevingen, vuur. En als er te veel ruis om je heen is, dan kan je ook beter binnen blijven. Weer herhaalt God de vraag uit vers 9. Elia, wat doe je hier? En Elia herhaalt zijn antwoord. Heer, ik heb me met volle overgave ingezet. Zelfs na al die lange wandelafstanden van het noorden naar het zuiden, het verblijf in de woestijn, het doorbrengen van een nacht in de rots, er lijkt niks bij hem veranderd. Dan krijgt hij een opdracht. Hij moet koningen zalven. En Elisa moet hij tot zijn eigen opvolger zalven. Ondanks dat zijn gevoelens niet veranderd zijn, krijgt hij wel iets om te doen. Er is een weg te gaan. Hij wordt geroepen. De roeping is het feitelijke antwoord van God op zijn klachten. Net als Job ontvangt hij geen rechtstreeks antwoord, wat wij allen ook zo graag willen. De woestijn blijft. Elia, wat doe jij hier? Wat gebeurt er met u als u uw eigen naam invult? Sjoukje of Jelle, wat doe je hier? Er is een weg te gaan. Elia moet de berg af en terugkeren. De berg aflopen, net als Jezus en zijn discipelen. Een mens kan niet altijd op de toppen van zijn bestaan verkeren. Elia trekt zich terug in de stilte. En daar stelt hij zich open voor wat er in zijn ziel afspeelt. En hij permitteert zichzelf ook al die negatieve emoties die er zijn. Boosheid, teleurstelling, verdriet. Als je echte pure pijn toelaat, verandert er iets in je ziel. Er ontstaat op den duur acceptatie, vrede. Soms weet je niet precies wat het leven van je wil. En meteen de toekomst in gaan vullen is een vorm van controle.
Het gaat erom om een duik te nemen in vertrouwen. En dat is er niet 1, 2, 3. Daar heb je innerlijk werk voor nodig. Het doorvoelen van je emoties. Anders spring je van de ene naar de andere controle. En kom je niet in de diepere laag waar het echte godsvertrouwen woont. Keer terug en ga. Dat waren de woorden die Elia hoorde. Hij ontving een opdracht waardoor hij op weg kon gaan. Laatst las ik een column van de psycholoog René Dijkstra in de Leeuwarden Courant. En hij vertelde dat als mensen doelen hebben in hun leven, deze sterk bepalend zijn voor hun gezondheid en hun levensduur. In die zin hebben we, denk ik, naast een biologische booster ook een zingevingsbooster nodig. Elia, wat doe jij hier? Sjoukje, Jelle, wat doe je hier? Er zijn stemmen nodig die ons naar buiten roepen. Die zorgen ervoor dat er een weg mogelijk is. Laten we daarnaar luisteren en op pad gaan. In verbondenheid met Elia, met Jezus en zijn discipelen, met Raynor en Mos en met elkaar. In vertrouwen. Amen.
vragen om op te staan. En ik nodig u uit om de geloofsbelijdenis te zingen. Hierbij kunt u vragen hebben. Die heb ik zelf ook. Maar volgens mij gaat het om het samen belijden. Onze voorouders hebben eeuwenlang dit lied gezongen. Dat geeft waarde en het sterkt ons. Ik denk dat wij met onze voeten ook in die traditie mogen staan. Goede mensen, zullen we samen bidden. God, dank voor uw woorden uit het oude boek, waarin u ons roept om altijd weer op weg te gaan, dwars door woestijnen heen. Dank voor uw Zoon, Jezus Christus, die de weg
de waarheid en het leven zelf is. Dank voor uw geest, die ons uitzicht geeft. Dank voor onze gemeente in Arem en Kimswerd. En dat we hier weer met mensen samen kunnen komen. God, u heeft ons aan elkaar gegeven. Daarom willen we voorbeden doen voor alle mensen. Ons leven bevindt zich niet altijd op de toppen van het bestaan. Daarom bidden wij voor hen, wiens leven op een doodlopend spoor zit. Wij bidden voor mensen die depressief zijn, die zich isoleren, doof zijn geraakt voor stemmen, om welke reden dan ook. Mogen er roepers opstaan die hen helpen om stappen te zetten. Wij bidden voor mannen en vrouwen die voor niemand op de eerste plek staan. Raak hen aan met uw geest. Wij bidden om eenheid in ons land. Velen kampen met gevoelens van wantrouwen. Help ons, Heer, met onze opdracht om naar eenheid te blijven zoeken. In het bijzonder brengen wij bij u de dreigende situatie aan de grenzen van de Oekraïne en Rusland. Wij bidden om vredestichters. Mensen die onterecht gevangen worden gehouden. Geef hen uitzicht. Politici, schenk hen wijsheid om te onderscheiden waar het op aankomt. Daders en slachtoffers van grensoverschrijdend gedrag. We bidden voor hen om kracht en moed en een recht op bestaan. God, wij bidden voor onszelf dat we de stem mogen zijn die de ander naar buiten roept. Open ons allen voor paden die wij nog niet gegaan zijn. Zo mogen we een ogenblik stil zijn voor God. Ruimte om onze diepste gevoelens te verwoorden. Hoor ons als we in stilte tegen u zeggen wat er in onze harten leeft. In de geest van Jezus bidden wij samen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden,
gelijk in de hemel, alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Zo mogen wij staande ons slotlied zingen. Zijn wij aan het einde gekomen van deze dienst. Wij gaan weer van hier samen op weg de nieuwe week in. Maar dat kunnen we alleen maar doen omdat we ons gedragen weten door de zegen van onze Heer. De Heere zegene en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.
hè? Tot ziens. Ja, tot ziens, hè?